dan zou je bijna zeggen, dit is vroeger een parkeerterrein geweest of iets saais of een grasperkje. Ja, dat klopt. Het was compleet verhard tot aan 2 maanden geleden. Rosa de Wolf, onderzoeker. Wat we eigenlijk aan het doen zijn, is dat we 25 verschillende boomsoorten in een wadi plaatsen, dus in een verdiept plein. Het is een beetje glooiend geheel. Ja, het woord wadi is eigenlijk een Arabische term en het komt van de wadi's die sommige delen van het jaar zijn ze nat bij heftige regenval en het grote deel van het jaar zijn ze droog. Dus dat is ook wat we hier na willen bootsen. En die verschillen in het maaiveld, die hoogteverschillen die je ziet, die hebben te maken met de ideale groeiplaats van de boomsoort. Dus we zien hier bijvoorbeeld dat de wilg, die staat verdiept. Die kan beter tegen natte condities. Ik zie daar een andere hoek, een naaldboom. Lekker hoog. Die staat wat hoger, precies. Ja, die staat in de bergen. Ja. Ja, de bergen van 50 centimeter hoog, inderdaad. Ja, klopt. Wat we hier eigenlijk doen is dat we het hemelwater dat op het dak van de faculteit valt, dat vangen we af en dat leiden we de wadi in. En de wadi wordt echt een plek voor de natuur, voor de biodiversiteit, de ecologie. En daaromheen voegen we ook nog steeds een verblijfsfunctie toe aan het plein, die we eerst niet hadden. Dus je kan hier straks ook in de pauze gezellig samenkomen met medestudenten of collega's. En rondom het plein blijft nog steeds die fietsparkeerfunctie behouden. Ja, je kan een plein volplanten met bomen tegen hittestress, maar ook om een gezellig terras te hebben. Nico Tilly, nou zou je denken, jullie zijn techneuten vooral hier op bouwkunde, maar jullie hebben je groene vingers ontdekt, hè, geloof ik. Ja, die combinatie tussen technologie en groen, ja, is gewoon een enorme kans. En die wilden wij ook oppakken en dat hebben we hier ook gedaan. Er zijn in het land nog wel meer plekken waar misschien een beetje warm is of de biodiversiteit zwaar te lijden heeft. Ja, kijk, er zijn natuurlijk heel veel plekken in steden. Kijk, het zal niet op een centraal plein midden in de stad kunnen. Maar en misschien daar nog wel als een bepaalde uitzonderingen. Maar er zijn zoveel buitenwijken waar, ja, wat groen ligt, wat nu alleen nog maar gemaaid wordt, hè, en waar niks niet zoveel te doen is. Maar je kan zeggen, nou, hier is toch wateropvang nodig, laten we hier dat eens doen. Hè. Zodat het ook een interessante plek maakt, waar mensen gewoon de natuur naast de deur hebben. Want dat is eigenlijk wat we doen. We doen de natuur naast de deur. Een leuke plek om te verblijven, maar ook een plek die dus bijdraagt aan een goede leefklimaat. Hè. Dus tegen hitte, met wateropvang, met meer plantjes en dieren. En dat maakt het gewoon, ja, veel betere kwaliteit van leven in de stad. René Hoonhout, al 40 jaar in de groenvoorziening hier. Dit gaat er allemaal helemaal anders uitzien. Hè? En die hele filosofie verandert voor jou. Ja, nou, dat klopt inderdaad. Ik ben daar gewoon in meegegroeid. En ik ben nu mijn mannen aan het opvoeden, als het ware. Kijk, onze grasmaaier, ja, die houdt heel erg van grasmaaien. En die moet nu ineens, moet hij gaan overslaan. Dus ja, dat vergt natuurlijk ook even aanpassing. Meegegroeid, dat vind ik mooi. Ja, meegegroeid, ja, inderdaad. Ja. Dat is wel het leuke van dit project. Het is ook een onderzoeksproject. Ja, misschien werkt het wel helemaal niet. Ja, ik weet het niet. Het is allemaal nieuw voor mij. Maar we gaan wel, na een paar jaar gaan we de straten openbreken. En dan gaan we eens kijken, joh, wat doen die wortels nu? Ja, en dat is gewoon leuk, waar de buitenruimte, groen. Ik ben gewoon een groen man. En de wetenschap, wat we hier zo prediken, dat het samenkomt. Hè. Dat is de Living Campus. Hè. Dat is hier zo. Nou ja, dat is een ontzettend goed voorbeeld daarvan.